losse onderdelen, een hielbouwpakket of gewoon even sjen. Het kan alweer 2 dagen lang in Serhusterveen, want daar is het grootste Lego-evenement van Friesland. Het is eigenlijk een combinatie van show, van Lego bouwwerken en demonstraties. Maar daarnaast is ook alles op Lego-gebied te zien, maar ook te koop. Een van de bouwwerken die het een soort publiek loekt is het grote kraanschip het Tialf, wat Sanson niet worden had voordat het klaar was. Het idee was om dit schip te bouwen. Dat is doordat ik altijd op de hobbybeurs stond in Leeuwarden. En toen vroegen zij, wat ga je nu bouwen? Ik dacht, misschien de Tialf wel. En hier is het resultaat. Alleen dan moet je nog bedenken, hoe kom ik aan een tekening en de informatie van het schip. Dus 7,5 jaar geleden heb ik dus zo'n tekening van het schip kunnen bemachtigen. En vanaf dat moment dan moet je eerst gaan sorteren en hoe ga ik het bouwen. En dan stap voor stap bedenken hoe het moet. En van jong tot oud, voor elke nieuw zit er wat leuks bij. Ik vind zelf DC minifigures vind ik heel leuk. Gewoon de kleine poppetjes verzamelen vind ik heel leuk. En ja, de grote sets, daar heb ik helaas geen ruimte voor. Dus ik spaar liever de kleine poppetjes. Ik heb een kerstdorp, dus ik zoek allemaal dingetjes voor mijn kerstdorp. Dus, allemaal kleine dingetjes. Ik heb nou net gezien hoe je bomen kunt maken, zelf kerstbomen. Dus dat vind ik gewoon leuk. Lego-evenementen worden druk bezocht. Maar dat wie net altijd al sa. Ik heb ook al ervaring van voor coronatijd. En in de corona heb ik een 3-tal jaren stilgelegen. In die periode zijn toch wel heel veel mensen begonnen met Lego. En dat merkte ik toen ik de eerstvolgende beurzen na corona ging organiseren. Dat het echt een enorme hype was geworden, ook met name onder volwassenen. Er is gewoon voor iedereen wat. Het is, als je superhelden heel leuk vindt, dan spaar je superhelden. Als je een dorpje leuk vindt, dan spaar je een dorpje. Dus ja, het is voor iedereen wat. Voor dames is het momenteel heel mooi om die bloemenserie te hebben, die heb ik ook. Dat heb ik niet van Lego.